en welkom bij een nieuwe vlog. Hierop is Ultrex, de enige echte. Het is maandag vandaag en de week is een beetje kloten begonnen. Ik heb weer problemen met mijn auto, het is weer zover. Ik had van de week al een beetje last van dat de deur niet meer goed open ging. Aan de buitenkant, de achterzijde dan. En vandaag kreeg ik hem helemaal niet meer open. Dus ik ben gelijk naar de autogarage gegaan. En dan moet ik vrijdag even weer mijn auto daar achterlaten. En dat gaat me weer, misschien wel weer geld kosten. Want hij zegt misschien, waarschijnlijk is de klink kapot aan de buitenkant. Ik word er helemaal moe van. Dan heb ik net die auto weggebracht, een hoop geld eraan uitgespendeerd. En dan krijg je dat weer, verschrikkelijk. Dus ja, we gaan wel zien wat het wordt een vrijdag. Morgen is het in ieder geval leuk, want morgen gaan we uit eten met het werk. Ik zal het niet filmen, maar ik zal wel eventjes natuurlijk morgen een verslag ervan geven van hoe het is geweest bij de watertuin. Hartstikke leuk, ik heb er hartstikke veel zin in. Ook eens een keer leuk om dat eens een keer te doen in plaats van alleen maar werken. En ja, alleen maar met werk bezig te zijn en nooit eens een keertje gewoon op een andere manier met je collega's. Dus dit is wel eens een keertje, dit is wel ontzettend leuk om dit te doen. Eens een keertje je collega's gewoon op een andere manier. Nou ja, hoe Joost, Ramon, Ricardo en Frans in het echte leven zijn buiten het werk, daar weet ik natuurlijk alles van. Maar ja, je hebt natuurlijk ook zat andere collega's die je natuurlijk alleen maar op het werk ziet en nooit in vrije tijd. En dan is het wel leuk om die eens een keertje in een vrije tijd mee te maken. Of in ieder geval in een andere situatie. Niet in een werksituatie, maar in een relaxte sfeer. Lekker met eten erbij en zo allemaal van die dingen. Nou, ik ga nog eventjes lekker verder met de computer hier. Poesjes zijn volgens mij weer blij. Ik heb even de kachel al gezet. Ik vond het ontzettend koud, zeg. Ik heb het al de hele dag al koud. En vanmiddag was het even zon. Toen had ik het ineens weer warm. En het was weer koud. En dan moest de trui weer uit. En dan weer aan en dan weer uit. Het was een beetje een rare dag vandaag. Zonnetje was het heerlijk. En dan kon je zelfs je trui uit doen. Want dan was het gewoon bloed heet. Ik had gewoon op een gegeven moment in de pauze had ik een hele warme rug. Maar even later sta je weer op een andere plek of is de weersverandering weer even wat minder. En dan is het weer kouder en dan moet je toch wel weer snel die trui weer aantrekken. Want dan is het wel weer frisjes. Nou, misschien ga ik vanavond nog eventjes GTA streamen. Dat weet ik nog niet zeker. Kijken we wel even. Gisteren was het in ieder geval heel gezellig met Rob en met Ronald. Dat had ik al verteld. Het was hartstikke gezellig. Dus ik weet nog niet wat ik vanavond doe. Ik denk het wel. Ik denk dat ik nog wel een streampje doe. Maar ja, je weet het bij mij. Af en toe ben ik wel eens moe en dan val ik in slaap. En dan komt er helemaal niks van. Of ik heb gewoon, ben gewoon te moe. En heb ik er gewoon geen zin in. Dus we gaan het wel zien. Maar ik denk wel dat er vanavond een livestreampje komt. Ik denk het wel. Als ik me nog net zo voel als nu, dan zit ik nog vol met energie. En dan wel. En dan trouwens, ik moet nog even één ding. Schaamteloze zelfpromotie. Ja, even schaamteloze zelfpromotie. Ja, jullie weten het van me. Even een beetje reclame maken. Jongens, kom op met die abonnees. Ik blijf maar hangen op 132. Kom op met die abonnees. Ik wil er nog meer bij hebben. Nou, dat komt allemaal vanzelf wel hoor. En gaat allemaal wel goed komen, hoop ik. Maar die abonnees die komen vanzelf wel weer. Komen vanzelf wel weer meer abonnees bij, hoop ik. Dus, elke keer dat hopen er tussendoor. Nou ja, oké. Ga gewoon goed komen. Nou, Dribbel zit lekker even. Hero. Drippie. Hey, Drippie. Oude vriend. Kijk, en dan komt dat Bokitootje al. Dan moet je wel even. Nee, je moet niet vlak achter mijn donder lopen, want dan kan ik je niet filmen. Nou kan ik je filmen. Kijk, daar komt hij hoor, die ouwe. Daar komt hij hoor. Oh mijn god, wat hij nou allemaal doen? Nou, jullie krijgen kopjes van hem. Nou, wat gaan we nou allemaal doen? Wat gaan we nou allemaal doen? Wat gaan we nou allemaal doen? Zo, nou, ik ga zo even lekker hapje eten.
Ik ga eerst nog even lekker achter de computer zitten. Ik hoef niks te editen, want de vlog van gisteren heb ik gelijk dezelfde dag nog geëdit en op YouTube gezet. Dus dat is lekker. Hoef ik niks meer te doen. Dus ik heb lekker rust. Ik hoef alleen de vlog van vandaag te doen, hè. Dus, maar dat is. Zijn wel eens andere tijden geweest. Dan moest ik gewoon 4, 5 vlogs editen en bewerken en online zetten. Want dan liep ik vreselijk achter. Nu ben ik lekker bij en dat vind ik eigenlijk wel heerlijk zo. Nou, ik ga het nog even verder hiero. En dan spreek ik jullie allemaal dadelijk weer. Tot zo! Zo, en het is ongeveer bij 8. Net even ergens aan zitten kijken. En nu ga ik dadelijk even livestreamen weer. Joost, die heb ik nog niet gesproken. Voor mij is die weer in slaap gevallen. Hij heeft het weer gepresteerd, toch? Hij zou vanavond komen, dus ik hoop echt nog dat hij komt. En dan gaan we even lekker livestreamen. Ik heb er echt veel zin in. En ik zat net televisie, of wat, nou ja, televisie te kijken. Ik zat net op de computer te kijken. En ik dacht bij mijn eigen, joh, ik denk, wat hoor ik nou de hele tijd? Ik hoor gesnurk. Ik hoorde snurkend geluid. Nou, moet je 3 keer raaien wie dat snurkende geluid maakte. Dat is deze kleine boef. Deze kleine boef. Hé, nou is die wakker. Daar is ook de snurkenpikkie. Hey, Drippie. Dribbel. Oude boef. Dat was dus deze kleine boef. Hij lag lekker te slapen, te snurken. En ja, hij zou wel moe geweest zijn. Hey, was je moe, Dribbel? Was Drippie moe? Ja, Drippie slaapt toen. Ja, oude poes. Hij was lekker moe, dus hij lag even lekker te tukken. En nou, ik ga dan Grand Theft Auto spelen, want anders dan val ik ook in slaap, denk ik. Want ik ben best wel moe. En mijn benen doen pijn. En ik ga denk ik telkens wel even beginnen aan de livestream. Want als ik dat niet doe, dan ga ik stilzitten en dan val ik echt in slaap. Dat weet ik 100% zeker dat het gaat gebeuren. Dus ik ga het zo even livestreamen. En dan spreek ik jullie allemaal dadelijk weer. Dan horen jullie wel wie er waren en hoe het geweest is. Oh, nu komt weer iemand aandacht vragen. Die. Wat kom je nou allemaal doen? Bokito, de poesie. Bokito. Hé, wat is dat allemaal dan, oude vriend? Hé, lekker beestie. Jij hebt ook aandacht, hè, jij, hè? Oude vuile boefie. Oude vuile boefie ben jij, oude boefie ben jij. Oeh. Oh, het is toch zo'n lekker beestie. Goh, zie toch, hè? Dat moet hij af en toe even hebben, hè? Ja, tuurlijk moet hij dat hebben. Nou, moet ook wel eens gebeuren, hè? Ja, ook knuffelbeestje. Krijgt hij aandacht, hè? Zo. Of ik ga helemaal punk. Oh, zo. Ja, zo doen. Nee, ik heb het liever zo. Nee, niet zo doen. Zo, naar beneden. Punky. Hé, Punky. Kijk, en ik zie weer lekker even Zerzaal te kijken. Dat is ook wel weer leuk. Dus ja, ik ben weer lekker televisie aan het kijken. Maar ik ga het nu uitzetten en ik ga lekker Grand Theft Auto spelen. En dan horen jullie dadelijk hoe het afgelopen is. Zo, en ik heb net de livestream afgesloopt. Ik heb 2 uurtjes lekker gestreamd met Rob en met Michael. Was hartstikke gezellig. En ik heb mijn uurtjes wel weer gestreamd voor vandaag. Ik ga hem ook gelijk bij deze afsluiten. Ik ben best wel moe. Dus ik ga lekker naar mijn bedje toe.
En terwijl Dribbel nog hier aandacht aan het vragen is, ga ik hem bij deze lekker even afsluiten. Want ik heb het wel weer gehad voor vandaag. Ik ben het wel weer zat. Morgen dan een half dagje werken. En dan de dag en dan 's middags gaan we lekker een hapje eten. Bij de watertuin in Spijkenisse. Dus ik, ja, ik heb er enorm veel zin in. En jullie horen morgen wel hoe het afgelopen is. Nou, ik bedank jullie allemaal voor het kijken. Doe even dat blauwe duimpje de lucht in. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer op mijn kanaal. En ik zie jullie morgen weer bij een nieuwe vlog hier op It's All Tracks. En skabedi, skabedoe, skabedabedoe.